Bij de frontale onrijding op de koorten tussen Twiesel en Kootstertille binnen 3 mensen om het leven kwamen. Het gaat om een man en een vrouw uit de gemeente Dantemerdeel en een man uit de gemeente Achtkarspelen. Hoe dit krijgt Bart is nog net duidelijk. Daar wordt onderzoek naar dien. De skok in beide dorpen dat de slachtoffers wij komen is grut. Ik had de klap in Hozen, toen ben ik naar buiten gegaan. En toen zei ik, hier al die auto's staan. En toen zei ik al, je reek uit de auto wij komen. Nou, dan ben ik erheen aan. En toen kwam er al een jongen op me aan en die zei, wie had de polsen al bij en zie het leven niet meer. Dus, nou, toen had ik ze alleen zien, maar toen ben ik weer voortgegaan. Er wordt nog een minuut of 5 voordat de diensten er weer, de hulpdiensten. Wat deed dat met u? Op dat moment niks. Het is erg, zei ik. Ja, wie wisten het wat weer, of waar dan. Dus, maar ja, van de morgen hebben we dus ja, het wat weer, hier een buurtgenoot. Ja, als hobby had ik dood en ik kwam van boven nog. En toen had ik een Oegrische kanaal. En nou, dan ben ik in de huis gekomen, maar ik kijk eerst net in de gaten dat die een ongeluk weer net. Maar toen stap ik in de kamer, stap ik terug. En toen leidde de zaak hier in onder. En de auto, die auto die hier, die fietspad, die rek Oegrische geboren kreeg, nou die zit in de brand. Dus dat heb ik eerst even rustig doen, want ik dacht, nou, ik moet er voet maar net heen. Dus toen ben ik blij er al heen geweest en nou ja, toen zijn we dat alle drie, die hebben we verschorend. Het doet ook rustig wat mij. Hoe je toen voordat ik net in de sleep kwam, net, want ik had het geval al overleden, zo'n goed in de auto zitten en zo wat heen. En dan bloed je net in de koude klein zitten. En ik heb niet een slag, ik voor de trein niet een keer, dat gaat er onwij. Ja, wie kreeg thuis, hè? Het gemeentehuis waar we zitten, kreeg altijd en toen was ik schillen, door de meldkamer en de brandwacht. Ja, dan kies ik maar één ding dan, dat is erhinnen. Gewoon omdat ik wel wist de hulpdiensten binnen, de politie is er, een ploeg van mijn brandwacht uit Droegehamme is er. Dus dan gewoon ik even shenlitten van hoe verschrikkelijk het is. Het verbaast me niks, dat ik je wel eerlijk zeggen. Dat is, ik heb het vaker hier verklaard hier naar het bingo, maar dan gaan we al hier naar de krijgen hoor. Hier is keer die van de Waaihuiskat hier heel hier door de berm en door de hagen heen. Want toen was je het echt raar geweest, maar nee, verbaast me niks, want hier komt een protoverkeer daar. En de bingo bij die sturen gaan naar doen, die jagen al de beestjes. Het is druk en het wordt steeds drukker. Dan hebben we daar al een rotonde gekregen, maar de bewoners die houden er nog niet op met die jij. En als die ze hier op een rem, zie jij hier gewoon uit. Je moet gewoon meer controle komen af, je maakt je heuvels in meid. Want we gewoon te druk, maar je komt ook met die bregen die eruit leidt. Dus dat ga je ook. Dit is een drokke dik, die hebben we er meer, hè? De dik tot Twiesel of het ben drokke de dikken. Zeker wat drokker we nou te bregen ik van Schoenenbach eruit leidt. Maar ik op een plak dat er een soort verkeer is. Dan nou ja, een soort verkeer, dan is wat minder uitrieden. Ik weet dat het onderzoek nou bij de politie in goede handen is en die zal ik uitvinden hoe ik dit plak vinden. Maar op dit stuit is voor mij het wichtigst zo'n slim ongeluk en ik ga echt de dwaan met de naai besteden. Maar de beste klap moet nog komen naar die begrafenis is van die man hier. Die 34 hier, die had een licht bandje van Noorderlier. Dus slim genoeg.